Frieske Top 100. De vierde dag alweer van de campagne voor de Frieske Top 100. En we razen terug door de provincie. We komen uit op Jouwer, we komen in Sint-Niek, we beginnen uit Balk en we komen uit op Lemmer. Maar we beginnen in Drachten met een bijzonder artiest, Emiel Stoffers, en een bijzondere locatie. Verderop op de dag staat Adrie de Boer recht in, dus het wordt weer een topdag. Ondertussen, blijf vol stemmen van de Frieske Top 100, www.friesketop100.nl. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Vrienden en vriendinnen van de Frieske Top 100, hij is stembaar, de soundtrack van de film Ster. Hier is Emiel Stoffers. Ik maak die net meer, dus ik maak ze niet meer. Ik maak ze niet meer, mijn eer. Ik voel niet eens wel een beste fan, maar nou bist u aan de beer. Ik maak die net meer, dus ik maak ze niet meer. Ik maak ze niet meer, mijn eer. Ik ben ontsnapt van de TBS en daarom bist u aan de beer. Je bent aan het stemmen invullen. Voor de hele buurt, heb ik dat nou goed begrepen? Ja, ik moet voor de hele buurt doen. Ik ga eventjes richting Emiel. En wat doen we nou, Emiel? Ja, een fatsoenlijk nummer. Ik dacht 1, 2, 3, ik die snijden, lijkt me wel. Nee, dat is een geintje. Hè. Ik wil even een nummer spelen van uw laatste album wat we uitgebracht hebben. En dat nummer heet Jazeker! Jazeker, jazeker, dat wist hoe ik ben. Wees lekker goed als ik dat ik je nee zeggen ken. Jazeker, jazeker, ik doe het met mijn zin. En ik ken het mijn stapje, als ik een keer begin. www.friesketop100.nl, dat is het adres dat mensen stemmen kennen. Dat zo'n ze bij gelijk dwang kennen op Mr. Liert. Want die zit hier nooit. Maar ja, Adrie de Boer begint te luisteren. Maar de best wel pleets voor Liert. Klopt, ja. Hier is Adrie de Boer live in Sint-Niek. Oude die breng mij thuis naar mijn stee, naar mijn huis, hier in Friesland. Wil ik wijzen, diek naar huis. Breng mij dus naar mijn chirol. Oude die breng mij dus. Hij hem al stemt. Hij hem al stemt voor de Frieske Top 100, dat kunnen ze ook, hè. Want Esmee is erbij. Esmee is eigenlijk ja, voor de stemmerij. Esmee is ook voor de boom, hè. Esmee is de boom. Nou, ik zeg boom en speel maar. Hier is Adrie de Boer live vanuit de Luts in Balk bij Altijd Onderwijs. Altijd onderwijs naar de toekomst. Het leven is een vjerke op een wien. Altijd onderwijs, levenslange reis. Daar is het plakje daar in Leiden. En dit is alweer dag 4 van de promotiecampagne van de Frieske Top 100. En je hebt de stemming rent per dag op. Maar we binnen er nog net, want we hebben nog een dag 6. Morgen in het programma Sneur in Friesland komen we in Wommels, geven we naar Bolzert, geven we naar Warkum en eindigen we in Koudem. We hebben een artiest mee die het net mis is. Marcel Smit, hij zal waar eens optreden. Het wordt een feestje op de radio en de televisie. Morgen de allerlaatste dag van de campagne voor de Frieske Top 100. En ondertussen via het net te stemmen www.friesketop100.nl. Omroep Friesland, de Frieske Top